Vandaag een antwoord op de vraag van Peter. Peter komt met iets wat verhoogde bloedsuikerspiegelwaardes. En nu had Peter verwacht dat wanneer hij een sterk in koolhydraten beperkt dieet zou gaan volgen, dat dan zijn verhoogde bloedsuikerspiegelwaardes wel zouden dalen. Want ja, wanneer je een sterk in koolhydraten beperkt dieet gaat volgen, dan verhoog je zelf je bloedsuikerspiegel niet meer. Dan moet het toch uiteindelijk een keer gaan dalen, zou je denken. Maar, ondanks het feit dat Peter nu al een tijdje een sterk in koolhydraten beperkt dieet volgt, is zijn bloedsuikerspiegel niet gedaald. Zijn bloedsuikerspiegelwaardes, die wat aan de hoge kant waren, nog steeds aan de hoge kant. En de vraag van Peter is, hoe kan het dat mijn bloedsuikerspiegelwaardes nog niet zijn gedaald, ondanks het feit dat ik al een hele tijd mijn bloedsuikerspiegel zelf niet zozeer meer verhoog, omdat ik een sterk in koolhydraten beperkt dieet volg. Hoe kan dat? Nou, Peter, de hoogte van jouw bloedsuikerspiegel, dus het gehalte aan glucosemoleculen in jouw bloed, dat wordt bepaald en gereguleerd onder invloed van hormonen. Je lichaam, je lever, is zelf in staat om glucose te vormen. Glucose is namelijk een zogenaamde niet-essentiële stof. Dat wil zeggen dat jouw lichaam, jouw lever, die zelf kan vormen. En dat betekent tevens dat jouw lichaam zelf in staat is, helemaal los van jouw voeding, om altijd een zeker gehalte aan glucose in jouw bloedbaan te bewaken. Wanneer je met verhoogde bloedsuikerspiegelwaardes kampt, dan betekent dat dat het gehalte aan jouw aan glucose in je bloedbaan, dus dat gehalte wat ofwel door jou, door de hoeveelheid glucose in je voeding, ofwel door je lichaam, omdat je lichaam dus glucose ook zelf kan vormen, wat verhoogd is geraakt, dat deze niet goed daalt. En dat dus, dat wat ten grondslag ligt aan het feit dat jouw bloedsuikerspiegel niet goed daalt, opgelost moet worden, want als dat niet opgelost wordt, ja, dan zal je bloedsuikerspiegel niet opeens wel gaan dalen. Om een daling van jouw bloedsuikerspiegel te kunnen bereiken, ervaren, moet het hormoon insuline goed werkzaam zijn in jouw lijf. En dat wil zeggen dat jouw cellen die informatie van dit hormoon ontvangen ook wel in staat zijn om deze informatie te verwerken en datgene wat ze gestimuleerd krijgen om te doen, onder invloed van dit hormoon uit te voeren. Wanneer jij met verhoogde bloedsuikerspiegelwaardes kampt, dan betekent dat jouw cellen niet goed in staat is om de informatie die het hormoon insuline op hen overdraagt te verwerken. En datgene wat insuline je cellen stimuleert te doen, uit te voeren, daar zijn jouw cellen dan niet goed toe in staat. En daardoor blijft jouw bloedsuikerspiegel dan aan de hoge kant. En dat betekent dat jouw bloedsuikerspiegel enkel kan dalen wanneer jouw cellen wel weer in staat zijn om datgene uit te voeren wat het hormoon insuline stimuleert. Insuline is een hormoon met zogenaamde anabole eigenschappen. Dat betekent dat dit hormoon anabole, dat betreft een opbouwende en herstellende stofwisselingsprocessen in en door je cellen stimuleert. En dat betekent dus tevens dat wanneer je met verhoogde bloedsuikerspiegelwaardes kampt, dat jouw cellen tot nu toe niet al te best in staat waren om die anabole stofwisselingsprocessen, dus die processen die het hormoon insuline stimuleert, uit te voeren, want anders wordt je bloedsuikerspiegel wel gedaald. Wat is een voorbeeld van een anabol opbouwend en herstellend stofwisselingsproces dat het hormoon insuline stimuleert?
de vorming van membraaneiwitten genaamd glucosetransporters in en door jouw cellen en vervolgens het uitscheiden daarvan. En dat betekent het verpakken van dat membraaneiwit in een vesikel, een transportblaasje, wat bestaat uit dezelfde moleculen als het celmembraan van je cellen uit bestaat, zodat dat vesikel kan versmelten met het celmembraan, waarna de inhoud van het vesikel, in dit geval dat membraaneiwit, die glucose transporten tussen de fosfolipiden in het celmembraan belandt. En waarom is dat nou nodig? Waarom moet je cellen dat nou eerst kunnen doen voordat jouw bloedsuikerspiegel daalt? Nou, omdat glucose enkel in je cellen opgenomen kan worden met behulp van die membraaneiwitten genaamd glucosetransporters. Wanneer jouw bloedsuikerspiegelwaardes aan de hoge kant zijn, wat dus betekent dat jouw cellen niet goed in staat zijn om datgene wat ze gestimuleerd krijgen door het hormoon insuline uit te voeren, dan betekent dat dus dat jouw cellen niet goed in staat zijn om, ja, onder andere die membraaneiwitten, die glucosetransporters te vormen en in hun celmembranen te plaatsen. En ja, logisch dat je bloedsuikerspiegel dan niet daalt, want zonder die membraaneiwitten genaamd glucosetransporters tussen de fosfolipiden in de membranen van je cellen kunnen je cellen glucose niet opnemen. Dus wanneer jij een daling van jouw verhoogde bloedsuikerspiegelwaardes wenst, dan moet je dus werken aan een verbeterde uitvoering van die anabole stofwisselingprocessen in en door je cellen, waaronder dus die vorming van die glucosetransporters en het uitscheiden daarvan en plaatsen daarvan tussen de fosfolipiden in de celmembranen van je cellen. Wanneer kunnen anabole stofwisselingsprocessen, dus die processen die het hormoon insuline stimuleert, in en door je cellen enkel uitgevoerd worden in en door je cellen? Dat is wanneer er geen tekorten in vocht en essentiële voedingsstoffen heersen in je lijf. Want om opbouwende en herstellende stofwisselingsprocessen uit te kunnen voeren, moeten je cellen wel in het bezit zijn van voldoende vocht en bouwstoffen. En groot deel daarvan is essentieel. Dus wanneer jij die met je voeding te laat of te weinig of onvoldoende aanlevert en jouw cellen vervolgens die bouwstoffen niet of te weinig of te laat verkrijgen, ja, dan kunnen ze die opbouwende en herstellende processen niet uitvoeren, waaronder dus de vorming van die glucosetransporters en het plaatsen daarvan tussen de fosfolipiden in hun celmembraan. Daar kunnen je cellen dus niet reageren op die boodschap, de informatie die insuline op hen overdraagt, en kan die glucose uit jouw bloedbaan niet opgenomen worden in je cellen, omdat daar die glucosetransporters voor nodig zijn tussen de fosfolipiden in de membranen van je cellen. Dat betekent dat, ja, je kunt heel leuk je koolhydraatinname sterk beperken en dus je bloedsuikerspiegel met je voeding niet meer verhogen. Maar je hoorde net, ja, je hebt sowieso al dat glucosegehalte is al te hoog in je bloedbaan. Dus het niet verhogen van dat glucosegehalte, ja, dat wil nog helemaal niet zeggen dat het dan daalt. Plus je hoorde net ook al dat je cellen, dat je levercellen zelf in staat zijn om nieuwe glucose te vormen. Dus een sterke beperking van je koolhydraatinname, ja, wanneer dat niet bijdraagt aan een verbeterde uitvoering van die anabole stofwisselingsprocessen, dan gaan jouw cellen niet opeens beter in staat zijn om die glucosetransporters te vormen. En dat is dus nodig om glucose op te kunnen nemen. Dus, kennelijk heeft jouw sterke koolhydraten beperkte dieet er niet voor kunnen zorgen dat de tekorten in vocht en essentiële voedingsstoffen in je lijf, die ten grondslag liggen aan het feit dat jouw cellen niet goed in staat zijn om anabole stofwisselingsprocessen, die processen die het hormoon insuline stimuleert, uit te voeren, die tekorten zijn nog niet opgelost en dus zijn jouw cellen niet opeens beter in staat geweest om die anabole processen uit te voeren. En dus kon het glucosegehalte in je bloedbaan nog niet dalen, want daar is een betere uitvoering van anabole stofwisselingsprocessen, die processen die insuline stimuleert in en door je cellen, voor nodig. Waaronder dus de vorming van die glucosetransporters, membraaneiwitten, die nodig zijn om glucose überhaupt in je cellen op te kunnen nemen. Dat als antwoord op je vraag.